Voor het eerst in jaren komen er woonwagenplaatsen bij. Het is donderdag 5 november. Dit is Zeeland Nu. Eigen cultuur, dus ook een eigen plek. Opnieuw veel besmettingen in verpleeghuizen. En achter de geraniums, maar dan op een hele andere manier. Dag dames en heren. Zeeland krijgt er meer dan 40 nieuwe plaatsen op woonwagenkampen bij. Het is voor het eerst sinds lange tijd dat er mag worden uitgebreid. Tot 2014 was er in Nederland een uitsterfbeleid. Woonwagenbewoners moesten in gewone woonwijken gaan wonen. Maar dat bleek in strijd met de wet. Peter Nette, die met zijn familie aan de Zuidhof in Sluiskil woont, is blij dat de familietraditie kan blijven bestaan. Dit is een oude wagentje waar ze vroeger mee rondtrokken, deze. Dat is mijn trots. Wat is er zo fijn aan hier wonen? Samenhorigheid. Dat is, ja, je bent ermee opgegroeid. Dus iemand wie er niet is opgegroeid, ja, die kan er niet spreken van, of niet snappen van hoe zit het nou eigenlijk. Ja, ik denk in 2007, 2008 hebben wij een nota aangenomen waarbij wij met woonwagenbeleid een soort transitie wilden van een woonwagenkamp langzaam maar zeker naar een reguliere woonwijk. Dus langzaam maar zeker zouden de woonwagenbewoners gewoon onderdeel worden van de wijk. Daar is niet zo lang geleden is daar eigenlijk nieuwe wetgeving op gekomen, waarbij dus gezegd is vanuit het kader van de universele rechten van de mens hebben de woonwagenbewoners recht op hun eigen cultuur. En uiteraard gaan wij daar dan op die manier mee om. Een woningzoekende woonwagenbewoner moet dus op redelijke termijn kans maken op een standplaats. Het merendeel van de Zeeuwse gemeenten heeft inmiddels onderzocht of er behoefte is aan uitbreiding. We staan hier nu in Sluiskil. Daar is gekeken van, nou, is daar vraag naar eventueel wat extra plaatsen. En hier zien we inderdaad dat die vraag er is. En dat is heel vaak ook kinderen die nu hier wonen, nog in huis wonen. En die zijn aan het kijken of er eventueel een mogelijkheid is om op het kamp ook een woonwagen te kunnen krijgen. Kijk, ik heb hier nog neefjes en nichtjes wonen. En er zijn er ook nog wie nog thuis wonen. Dus ja, kijk, er zijn er ook wel mensen die eerder weggegaan zijn, die misschien terug willen komen. Maar daar was toen ook geen plaats voor. 10 Zeeuwse gemeenten hebben woonwagencentra. In heel Zeeland zijn 28 kampen met in totaal 235 standplaatsen. Voor zover nu bekend is er in Hulst, Vlissingen, Terneuzen, Sluis en Tolen behoefte aan meer standplaatsen. In totaal gaat het om 42 extra plekken. Toch zullen Zeeuwse woonwagenbewoners nog even geduld moeten hebben. Daar liggen heel veel facetten aan ten grondslag natuurlijk van hoe ga je dat doen, stedenbouwkundig. Dus we zijn eigenlijk pas nu in de volgende fase van verdere uitwerking. Uiteraard willen mensen altijd veel sneller dan wij als gemeente kunnen leveren. Nou, dat is dan nog even het zoeken naar de juiste snelheid, maar dat is een proces wat nu loopt. Zelf ben ik al een x-aantal jaren bezig met de gemeente ook, voor een stuk grond te kopen. Ik wil ook voor mijn kinderen een goede toekomst hebben en dat hun al geen moeite hebben om een plaats te vinden. Want hoe oud zijn je kinderen nu? 12. 10 en 5. Maar de oudste die zegt al van, ja, ik wil hier niet weg. Het aantal nieuwe coronabesmettingen blijft stijgen in Zeeland. Vandaag zijn er 158 besmettingen gemeld. Bijna de helft daarvan in Zeeuws-Vlaanderen. En er is 1 gemeente in Zeeland waar geen besmettingen zijn geregistreerd. Dat is Noord-Beveland. Vandaag werden ook weer cijfers bekendgemaakt uit de verpleeghuizen in de provincie. 22 bewoners raakten afgelopen week besmet. Dat klinkt alsof het er niet veel zijn, maar relatief zijn er 3 keer zoveel besmettingen in de verpleeghuizen als gemiddeld in Zeeland. Ook zijn er de afgelopen week 2 cliënten overleden. De identiteit van de man die dood werd gevonden bij de Oesterdam is bekend. Na een tip via het programma Opsporing Verzocht. Het gaat vrijwel zeker om een 49-jarige Colombiaan. Hij zou een paar maanden verbleven hebben in het Brabantse Sint-Willibrord. De politie zat eerst op het verkeerde spoor, omdat de man een vals paspoort bij zich droeg. Op foto's van het dode lichaam is te zien dat de man zwaar mishandeld is. De politie gaat ervan uit dat hij niet op de Oesterdam, maar ergens anders is vermoord. Boeren op Tolen zijn blij met het voorstel in de Tweede Kamer om het water van het Volkerakzomeer zoet te houden. Daardoor kunnen ze ook in de toekomst hun land blijven besproeien. Het plan uit 2014 om het Volkerakzomeer te verzilten voor een betere waterkwaliteit stuitte vanaf het begin op veel weerstand.
De klimaatverandering, zie je dat het steeds droger wordt allemaal op het land. En dan is gewoon de beschikbaarheid van zoet water enorm belangrijk voor die land- en tuinbouw. Nou, hier hebben we dus volop in de streken kunnen profiteren van dat water. En dan is dit bericht wat we nu krijgen dus heel erg belangrijk. De afgelopen jaren is de waterkwaliteit al flink verbeterd. Het kabinet moet nog instemmen met het voorstel. Je kunt uit een boek leren hoe fruit groeit, maar het is veel leuker om het zelf te doen. En daarom planten leerlingen van 8 basisscholen verspreid over Zeeland dit najaar een voedselbosje op hun plein. Bij de basis in Goes vandaag de aftrap. Nou, het is gewoon leuk om het te verzorgen en om het te planten. Het is gewoon ook leuk om gewoon met iedereen het te doen. Het voedselbosje bestaat uit ruim 20 soorten bomen, struiken en planten. Sowieso framboos, munt en cola-kruid. Wat is dat dan, cola-kruid? Geen idee. En wat het beste in de smaak valt? Framboos en munt om thee van te maken. De lederschildpad, die in september opdook in de Oosterschelde, is dood aangespoeld in Denemarken. Over het beest van bijna 2 meter lang waren geen zorgen. Hij zou genoeg eten kunnen vinden in de Oosterschelde. Maar nu is hij na een storm doodgevonden door een groep kleuters bij de Noordzee in Denemarken. Achter de geraniums gaan zitten als je met pensioen bent is een optie. Maar die geranium levensecht tekenen, dat is ook een mogelijkheid. Leo Groenleer uit Middelburg begint een nieuwe carrière als botanisch tekenaar. Leo Groenleer verkocht in 2000 zijn tuinbedrijf in Siroskerke en werkt nu nog bij DCM, een fabrikant in meststoffen. Ik denk dat het een jaar of 12 geleden is dat wij, mevrouw en ik, naar Leiden zijn geweest, naar de Hortus. En toen stond er een kraampje met van die mooie kaarten. Toen zei ik tegen mevrouw, dat zou ik ook nog wel eens graag kunnen. Nou, zegt die mevrouw achter dat kraampje, dan kom je bij ons op cursus. Ik dacht, nou, als ik dan een keer met pensioen ga, dan kan ik dat wel een keer gaan leren. Dus toen ik 6 jaar geleden 60 werd, toen kreeg ik een tekencursus van mijn vrouw. En toen ben ik een week op cursus geweest in Sassenheim om daar te leren tekenen, botanisch te leren tekenen. Een grote liefde voor planten en bloemen heeft hij altijd gehad. Tekenen kon hij vroeger op school ook aardig, maar botanisch tekenen is andere koek. Wanneer je een bloemetje tekent, moet dat bloemetje zo zijn dat het het is. En of je nou een vrucht gaat tekenen, ik ben nu bezig met een braam te tekenen. En als je die braam, die moet straks eetbaar zijn. Dat die zo goed is dat je zegt van ja, dat is een braam. 1 januari gaat hij met pensioen. Hij kijkt er naar uit. Je komt nu in een periode dat je andere dingen weer gaat doen. Ik tuinier graag, maar dat kan ik de dag niet meer vullen. Dus het is een heerlijke ontspanning om dan afwisselend wat te tekenen, wat in je tuin te doen. Maar het gaat me zo goed af dat het ja, op een gegeven moment werk gaat lijken. Een nieuwe carrière kan dus als pensionado. De tekenaar geeft nog wel een tip. Ga in ieder geval iets doen dat hij altijd kan doen. In de zomer en voorjaar ga ik de dingen pakken die in mijn tuin zijn. Die ga ik tekenen. En dan krijg ik allerlei voorwerk te tekenen. En waar ik in de winter weer kan gaan schilderen. Nou, hier achter me staat er dus al 1. Dat is het klusvoer van de winter. Daar gaat 1 woorden die er tussen de 80 en 100 uur in gaat zitten. Waar ik maanden aan bezig ben. En neem ik zoiets... Nou, daar ben ik toch gauw een kleine 30 uur mee bezig nog. Het helpt me van de straat. Provinciale staten beslissen morgen over de Zanddijk tussen de A58 en Ierseke. Een drukke, smalle, kronkelige weg waar al veel ongelukken gebeurden. Komt er een nieuwe, dure weg door de polder of wordt de bestaande weg verbreed en opgeknapt? Bewoners van de Zanddijk dreigen nu al met lange rechtszaken. Tonis Boot heeft met zijn familie al generaties lang een boerderij aan de Zanddijk. Verbreding van de dijk betekent verlies van landbouwgrond en de sloop van zijn eigen woning. Dat huis wat al 4 generaties bewoond is door de familie Boot, dat komt te vervallen, zeg maar. Ja. We komen gewoon aan een soort snelweg te wonen als je het ziet. Ook andere buren verliezen hun huis of komen pal aan een drukke weg te wonen. Ze willen naar de rechter stappen, maar Boot twijfelt nog. Ik overweeg het, maar ik ben er nog niet over uit. Maar ik weet zeker dat een aantal andere bewoners het wel gaan doen, ja.
Dus dat zal een jarenlange procedure opleveren. We hebben aangekondigd tot de hoogste rechter te gaan, inderdaad. Ook ingenieur Wim van der Linden, onder meer betrokken bij de Sloeweg, de Westerschelde-tunnel en de Oosterscheldekering, waarschuwt. Verbreding van de dijk zal leiden tot verzakkingen. Als we dan kijken naar uitvoeringstechnisch, dan maak je een nieuwe weg tegen een bestaande dijk en er half bovenop en er tegenaan. En dan krijg je ongelijkmatige zetting op een gegeven moment. Dat gaat, in het begin zal de weg er goed uitzien hoor, maar het gaat veel meer kosten aan onderhoud. Dus kwalitatief is het ook al geen goed verhaal. Aangeschoven is Ariane Laforte. Ja, jij volgt dat dossier Zandijk. De emoties lopen hoog op. Waarom is dat? Ja, oorspronkelijk was iedereen voor die nieuwe weg door de polder. Als alternatief voor die smalle kronkeldijk. Maar ja, opeens was er een draai van 180 graden. Toen bleek dat nieuwe tracé door de polder miljoenen en miljoenen euro's duurder was dan andere plannen. En dat ook het Rijk niet wilde meebetalen. Ja, dat is inderdaad een vraag die iedereen zich toch nu wil stellen. Is er nou echt geen extra geld te vinden om toch dat poldertracé aan te leggen? Er was nooit geen geld. Er was altijd geldtekort. Maar linksom of rechtsom kwam er altijd geld. Provinciale staten die waren inventief en creatief. En ik denk, denk nog een keer goed na. Heb visie en kijk vooruit. Het geld tegenwoordig, het lijkt een heel groot bedrag, maar we zien eigenlijk overal dat het geld toch ook weer niet zo duur is. Men strooit in Den Haag met miljarden, zeker nu in deze coronatijd. Zou dan, wanneer het dan gaat over een veel veiligere oplossing om Ierseke te ontsluiten, dan gaat het ook over heel veel bedrijven, het gaat over bedrijventerreinen. Zou daar dan niet een paar miljoen extra in Den Haag kunnen komen om dat op een goede manier op te lossen, ook op langere termijn? Dat is een kwestie van onderhandelen, dat is een kwestie van lobbyen, dat is een kwestie van naar Den Haag gaan. En als je niet 1 keer gaat, dan ga je 2 keer. En als je na 2 keer niet lukt, dan ga je 3 keer. Ja, dan werd gedeputeerde De Bad er eerder van beschuldigd dat hij die nieuwe weg, dat poldertracé, tegen zou houden, omdat zijn familie daar ook in die polder een boerenbedrijf heeft. Ja, dat zou een verklaring zijn voor de draai in dat hele verhaal. Maar De Bad heeft gezworen dat er absoluut geen sprake is van belangenverstrengeling. En provinciale staten hebben die uitleg ook geaccepteerd. Ja, dat soort verhalen krijg je dan als je zo'n draai maakt over zo'n gevaarlijke weg die ook zo belangrijk is voor de industrieterreinen in Kruiningen en Ierseke. En dat ook voorstellen van jongens, laten we er nog eens wat over nadenken, wat extra tijd nemen. Ja, toen dat allemaal van tafel werd geveegd, heel rigoureus. Maar misschien, Mirjam, heeft het inderdaad wel niet te maken met belangenverstrengeling, familiebelangen in de polder. Maar wil Zeeland eenvoudigweg toedekken dat ze niet goed heeft onderhandeld in Den Haag om extra geld voor zo'n poldertracé en dat ze zich daar heel eenvoudigweg heeft laten afbluffen. Ja, we gaan het morgen zien wat provinciale staten doen. Dankjewel. Ja, het leek hier in Conlijnsplaat wel een beetje alsof het gesneeuwd had, maar het is een deken van spinnenwebbetjes en dan met een mist erbij. Het was overwegend zonnig vandaag, 11 tot 13 graden. Vannacht kan de temperatuur tot onder het vriespunt zakken en er ontstaat op veel plaatsen mist, dus het kan ook nog glad zijn. En na de mist volgt morgen opnieuw een zonnige dag. Nu thuis in Zeeland met vandaag een kijkje bij een hotel voor arbeidsmigranten. Hello? Nobody here. As you can see, that's all apartments have own kitchen, table, 2 nice chairs, furniture, 2 beds. Polish workers or Romanian workers, 99.9% they looking for a job with accommodation. Ja, en daarna volgt zoals altijd het uitgebreide weerbericht van Jules. Ik wens u een hele fijne avond.